vandaag is de ongeschreven regel: wacht 5 minuten voor je antwoord op je crush. Ja. Nee, ja, ja, ja. Ik wacht 5 minuten vooraleer ik antwoord op het bericht van mijn crush. Akkoord. Het hangt er vanaf hoe schoon dat je crush is. Hè. Op 5 minuten kan een ander er al mee weg zijn. Dus. Denk, als je direct antwoordt, dan kom je zo'n beetje te... Dan ben je zo wat te gehecht al, hè. Te needy. Ja. Ja, ik moet een beetje hard to get spelen natuurlijk, hè. Want ja, dat is nu helemaal zo. Van mijn crush? Wat is dat, mijn crush? Ik zou zeggen 5 minuten of meer zelfs. Ja, soms is dat misschien toch wel goed om daar even mee te wachten. Zo van. Ik denk dat jij vooral tijd moet wachten. Dus voor u zou dat wel een geschreven regel mogen zijn? Wow, dat is natuurlijk misschien ook wat... Ik weet niet, alleen echt... Dat is... Dus niet akkoord. Mogen wij u een vraag stellen? Nee, sorry. Oké. Okay. Jij vindt dat dat een geschreven regel moet worden, of niet? Ja, in het grote wetboek der social media. Quand t'attends genre 2 heures, tu vois, c'est bien, tu donnes un peu d'impatience à la meuf, donc c'est bien. Après, c'est plus facile pour la pécho, mais au calme. Hein. T'as pas dit quelqu'un que tu sais. Oui. Wat doet jij eigenlijk? Wacht jij echt 5 minuten, of niet? Nee, wacht, mijn haar ligt niet goed. Mama gaat dat niet graag zien. Nee. Dat mag een geschreven regel worden van mij, ja. Oké, okay, dat is duidelijk. Merci. Ah, bisous. Bisous. Non, non. Je suis mariée, gars. Merci.